Fantasie vandaag. Welkom op Fantasieland. Wat is die gij? Hoi Sharon. Vindt ze van me nu onderkomen? Het is niet echt comfortabel, maar je kunt er maar door. Sleutel van den hart? Dit zien de sleutels naar die vrijheid. Je kunt kiezen, punt. Je kunt een andere stad kiezen, iets over Maastricht gewoon. Alles staat gered, helikopters staat al boven. Die kunt zelf kiezen. Ik wil wel met dat chic vliegtuig gaan, niet met die durf helikopter. Je kunt kiezen, pik, dat stond ons genoeg, ja. We moesten even door. Oh ja, en die denkt zal ik daar intrappen. Pum, ik bezeg de geus niet, hoor, doe normaal. Ik zit erachter, wat moet ik daarvoor doen? Dus nu dat ze mij naar Jeffke brengt. Ja. Die man heet Jeffke en die heeft het van mij gepikt en dat wil ik terug hebben. Ja, en dat moest ik per se hebben. Ja, dat is van mij en dat buurt bij mij. En dat wil ik terug. Nu, dan die vrijheid me flink voor het blok, hè, kind. Je moet het gewoon terug hebben. Die gaan echt gewoon samenwerken. Ik ga er ook niks anders van ik verwacht, Pum. Ik ben dus benieuwd wie dat af gaat lopen. Ja. Zeer tweeën samenwerken, samen een vliegtuig. Nou, ik wil nog wel eens allemaal zien. Dat kan allemaal wel goed, maak er niet zo druk, ja. En die Xavi is daar met die. Voor wat vraagt ze dat? Pum. Tot ze lekker wief is. Als ik die zien, denk ik, er is maar één van. Er is geen ander van die bij zo lekker wief. Tuurlijk, vies, vuil, slui, wat flikt ze mij daar nu? Hey, let maar op met wat ze mij flikt, kijk. Dit pik ik echt niet zo meer, hoor. Weet ze dat? Hard uit de mond. Goed, voor mij gaat die weg, hoor. Ik breng dich naar Jeffke, is goed. Ik doe het. Duips me ik ga akkoord. Zo het niet eens die gebeuren. Wat zit er weer als het die tijd te verdoen? Ja, wat zit er voor in nu? Laten we gewoon aan. Dat ze me allemaal vliegtuigen en helikopters afgeladen. Dan komt ze me met dit aan. Wat is dit nu, man? Wat is dat voor een apparaat? Ja, noem maar op, dat is van Chica. Bitte kerel. Nou, dit is een bitte kerel, maar zitten wel remmen op dat ding. Ik word kotsmisselijk in dat ding, man. Er zit geen remknop op. En dan af en je naar water. Rem af. Nu ja, man. Ben je klaar voor, joh? Hoe ben ik klaar voor? Wat fliks me ik daar nu? Jeppie, ik moet zo eens tegen kinderen hebben.